Laat de meisjes springen, dan krijgen we lekkere dingen. Ballen, ballen, Pasen, laat de koekoek razen. Laat de kievit zingen, dan krijgen we lekkere dingen. Goedemorgen. Nou snap ik één ding net, nou is het snaaien. Wat doe je nou op school al hier? Aanpassen. Pasen. Ja. Ja, Fred. Wat is dat palmpasen? Jezus. Jezus komt. Wat zou dat dan? Jezus komt naar binnen. En nou ga je mooier wat in de hand, iets wat versierd is, wat is dat? Een palmpasenstok. Wat is een palmpasenstok? Een stok. En ga je hem die krijgen of ga je hem die zelf maken? Zelf maken. Zelf maken. Die stok hier bieden. En wat is dat voor een stok? Ik kan je uitlezen wat er al hieronder zit, want ik zie van alles. Nou, snoep en maatjes en een rat en lelies en nog een broodhammetje. En dat mooie maar eens nou erop snoepen? Ja, Papierhoeken. dat weet de kerk in. Ja, Behalve dit papier. Dit is voor jou ook wel een opmerkelijke dag, denk ik, zo op snaaien op squallen. Nou, en maar de stemmertijd, Kimi ik haast verslipt. Dus ja, maar dat doen we toch ieder jaar. En we gaan ieder jaar met al jaren, met een grote optocht naar het Sjerketa, maar de hele squallen, de liedjes van fjouwer hier tot, nou ja, de groeten. Alle vaders en moeders hebben hun kinderen weer terug, hopelijk. Dan gaan we verder met de viering.